De spreidingswet is opgesteld om een eerlijke verdeling te maken van de asielzoekers door de verschillende regio's. Hierbij is jongen uit tal inwoners en uit geld dat een gemeente had. In Friesland had Ljout, maar goed 460 opvangplekken, de grootste taakstelling kregen. Daarna volg je Zuidwest-Friesland, maar haast 400 en de Frieske Marden, maar goed 300. Schiermonnikoog had maar 5 plekken de liedste. Ja, er winnen Waterland nog vrijsteld van de opvang van asielzoekers. De haast 2400 plekken binnen minder als Friesland op dit stuit beschikbaar had. Omdat gemeenten onderling maar de plekken schouwen maaien, zal er op korte termijn alle gedachten nog net een soort verhoorje. Commissaris van de Koning Arno Brok had de opdracht van het RIE gekregen om de verdeling te begeleiden. Wij doen best wel een soort, nou moeten wij u daar net op vaststaan, ben ik van bedenken. Maar de spreidingswet is een instrument waarvan de landelijke politiek zegt, die is nodig om ook andere provincies en andere gemeenten van verantwoordelijkheid nemen te litten. En daarom is die spreidingswet er. En ik zag begelijks in Zuid-Holland dat zij nog 18.000 mensen opvangen moeten. En ook in Brabant en Utrecht en in Noord-Holland. Maar in Grijnsland, Drenthe en Friesland en Flevoland is dat dus net het geval. Als wij de plekken behouden die we op dit stuit ook hebben. De gemeente Achtkarspelen vangt op dit stuit geen asielzoekers op. Op basis van de spreidingswet zo'n dat er 140 wijzen. De gemeente wil net voortrennen van die verantwoordelijkheid. Nee, wij binnen, en dat zien we together, maar ik met de provincie, met de commissaris, van nou, hoe kunnen wij voldaan aan de opjeften als Friese gemeenten, wat doen we als Achtkarspelen, en dat ik altijd weer in de balans, we hadden asielzoekers, we hadden Oekraïners, we hadden statushouders, dus dit is elke keer weer het mooi balanceren in liekwicht als Achtkarspelen, maar ik met de Oorschandje gemeenten en ik met de provincie. Pas als contracten van bepaalde opvangplekken aanrennen, dan worden gewoon gemeenten mogelijk gedwongen om asielzoekers op te nemen. Daar is in Friesland voor eerst dus nog geen sprake van.